Het is 30 augustus 2017. En we lopen de hal door naar de nieuwe in aanbouw zijnde studio van Radio Kapelle. Wanneer we door de deuren zijn gegaan, dan kijken we even terug in de hal waar we doorheen gelopen hebben. We hebben de kapstok, als je binnenkomt rechts, maar nu links. En daarnaast een ruimte, dat wordt de toekomstige video-editruimte. De deur die je daar ziet is de deur naar de technische ruimte van de lift die in de binnenkomsthal zit. Direct naast de editruimte is Studio 1. Met inmiddels aangebrachte deur die toegang geeft tot de techniek. De scheidingswand tussen de techniek en de ontvangstruimte is nog niet geheel af. Er zijn een paar units neergezet om even te zien hoe een en ander staat en werkt. Wanneer we verder naar links draaien, als we binnengekomen zijn, dan kijken we eigenlijk direct in de redactieruimte of de ontvangstruimte of de gastenruimte, hoe je dat ook maar wil aanduiden. In deze ruimte komt een aantal bureaus te staan met computers en telefoons. Misschien de grote vergadertafel, maar ook een prettige zitmogelijkheid om vanuit die positie naar het radioprogramma te kijken. Op dit moment is het nog opslag voor de bouw en het is ook tevens de schaftruimte. Dan draaien we nu helemaal naar links. En dan zien we in de achterwand nog een deur, een witte deur, die verdwijnt. Want dat is een ruimte, toegangsdeur naar de ruimte van Camera Express. De kleine ruimte rechts is de kitchenette en daar kunnen we koffie zetten. Achter deze tafel met attributen komt Studio 2. Een compacte radiostudio met dezelfde apparatuur als in Studio 1. En dezelfde apparatuur ook als in Studio Libreye. Verder naar links draaiend zien we dus weer de ingang, de kapstok en de video-editruimte. En de toegang tot de technische ruimte, dus de toegang tot Studio 1. Studio 1 bestaat uit een technische ruimte en een grote omroepruimte. En op de achtergrond een programma van Radio Kapelle, gepresenteerd en samengesteld door een van de bouwers. Hier ziet u de wand die de technische ruimte scheidt van de redactieruimte. Er moet nog een stukje worden dichtgemaakt. Op het moment van mijn bezoek werd er hard gewerkt in de omroepruimte. Helemaal achterin is Peter bezig met het vastmaken van platen. En als je de wand rechts beziet, dan zie je dat er metalen staanders zijn die aan de wand zijn bevestigd. En daartussenin komt isolatiemateriaal om geluid te weren. En dan komen de platen eroverheen zoals die door Peter daar worden vastgezet. Als we zeiden houdt even toezicht. Zijn grote klus komt wanneer de bekabeling moet worden aangebracht. 1,6 kilometer aan kabels is er berekend. Willem is bezig met het maken van een montage rail, een montage staaf waarin de deur naar de omroepruimte wordt bevestigd. En dat is een aardig klusje zoals u dat ziet. Het zijn aluminium profielen die aan elkaar gemaakt kunnen worden en die stevig genoeg zijn om een deur of een wand te dragen. Passen en meten om te kijken of het ertussen gaat en hoe de positie moet zijn in verband met de deur die schuin op deze wand komt.
Twitter-ding. Midden in het scherm is de rookmelder. En Peter is bezig met een bijzonder stuk gereedschap. Een apparaat wat een gat boort en meteen een schroef erin draait. En er hangt ook een sliert aan met allemaal schroefjes en het is dus een soort machinegeweer. De vensterbanken in de omroepruimte zijn al bekleed en tegen de onderwand aan komt nog tapijt, zodat de hele ruimte voor akoestiek zo goed mogelijk kan dienen in radioprogramma's. Dit is de Rijksweg, daar kijken we op. Links rijden naar Rotterdam, rechts rijden naar Gouda, Utrecht. Ja, dan de ruimte is leeg, het is even schaftijd en het wordt tijd dat we het bouwgebied weer gaan verlaten. Je ziet hier nog even details van de technische ruimte. Daar komt hij, waar de camera statief staat. En rechts van de dikke pilaar is de omroepruimte. En waar dat portaal staat, daar komt de wand tussen de techniek en de redactie. En in deze ruimte ontvangen we onze gasten. Drinken we zelf een kopje koffie en de gasten ook natuurlijk. We kunnen daar wat werken, kunnen daar uploaden. Zo, ik zou zeggen, kunnen we daar uploaden? Goed, we gaan weer richting de uitgang. Rechts ziet u waar al dat glas staat, dat is Studio 2, een kleine radiostudio. We lopen langs de garderobe, gaan door de deuren de hal in, de entreehal, die op dit moment door Camera Express ook als opslagruimte wordt gebruikt. Of de draaideur die u daar ziet nog gebruikt gaat worden, dat weten we niet. We gebruiken in ieder geval de deur rechts daarvan. Terwijl dat werk doorgaat, stappen wij naar buiten en wordt het geluid heel anders. En dit is het geluid van de snelweg Rotterdam-Gouda-Utrecht. En als het regent, is dat zeker nog harder, dat geluid. Ah, de auto van de camerapersoon. Wel, dit was het eerste filmpje over de bouw van de nieuwe studio van Radio Kapelle. Ik hoop dat je het leuk vond. Binnenkort maak ik er nog eentje om te zien hoe we gevorderd zijn. Ik ben Sophie Lodders, de groetjes.